In deze video ga ik je laten zien hoe de module Media werkt. In deze module staan alle bestanden, zoals afbeeldingen, pdf-bestanden en Excel-bestanden, die je op de website gebruikt. Ik ga je in deze video laten zien hoe je nieuwe documenten toevoegt, hoe je mappen aanmaakt en hoe je bestanden naar deze mappen toe verplaatst, hoe je kunt zoeken op documenten die in Media staan, hoe je kunt zien waar een bestand gebruikt wordt, hoe je een bestand kunt vervangen door een ander bestand en hoe je de point of interest kunt instellen. Ik zal je eerst laten zien waar je de module Media kunt vinden. Die vind je hier nu helemaal aan de linkerkant als tweede optie. Nou, als ik daarop klik, dan zie je dat ik hier al wat bestanden heb staan. Maar ik heb er nog een paar extra nodig, dus die ga ik eerst toevoegen. Je ziet dat je bestanden hier naartoe kunt slepen of dat je een bestand kunt selecteren. Ik ga een bestand selecteren die bij mij op het bureaublad staat. Dat bestand heet Dummy 14. Ik klik erop, klik op Open en mijn bestand is toegevoegd. Je ziet dat hier al wat bestanden door elkaar staan. Op dit moment is het nog overzichtelijk omdat ik niet zo heel erg veel bestanden erin heb staan. Maar hoe verder ik in het jaarverslag ben, hoe meer bestanden erbij komen. Afbeeldingen en Excel-bestanden. En dus is het handig en overzichtelijk om de bestanden onder te verdelen in mappen. Het is een beetje hetzelfde idee als wat je op je eigen computer hebt. Je kunt alle bestanden in één documentenmap zetten, maar je kan ook alles onderverdelen in submapjes. En als je veel bestanden gebruikt op je website, dan is het handig om met submapjes te gaan werken. Om een nieuwe map aan te maken, klik ik hier naast Media op het plusje. Je ziet ook al de pop-up map toevoegen. Ik maak bijvoorbeeld een map voor Excel-bestanden. Ik ga een map aanmaken voor afbeeldingen. En ik ga een map aanmaken voor logo's. Nou, ik heb nu de mappen aangemaakt en ik ga nu mijn bestanden verplaatsen naar deze mappen. Daarvoor moet ik eerst de layout van deze pagina aanpassen. Die staat nu op blokkenoverzicht, maar om de bestanden te kunnen verplaatsen moet ik een lijstoverzicht hebben. Daarvoor is dit knopje, toon lijstweergave. Daar klik ik op en je ziet nu dat mijn bestanden in een lijst staan. En wat ik nu kan doen is documenten selecteren en daar vervolgens een actie mee uitvoeren. Nou, ik begin met dit Excel-bestand. Die vink ik aan. Het is op dit moment mijn enige Excel-bestand. Vervolgens kies ik een actie, namelijk verplaatsen naar Excel-bestanden. En ik klik op toepassen. Nou, als ik nu naar mijn mapje Excel-bestanden ga, dan zie je dat mijn Excel-bestand hierin staat. Ik ga nu de logo's verplaatsen. Dat zijn deze twee bestanden. Weer naar kies een actie en dan verplaatsen naar logo's, toepassen. En wat ik nu nog over heb, dat zijn allemaal afbeeldingen. Die selecteer ik in één keer door dit vakje bovenaan te klikken. Dan zie je dat alles geselecteerd is. En verplaatsen naar afbeeldingen. Als ik nu naar Media ga, dan zie je dat dit lijstje leeg is. Maar onder afbeeldingen zie je nu al mijn afbeeldingen staan. Onder Excel-bestanden staat mijn Excel-bestand. En onder logo's staan mijn logo's. En als ik weer wil zien hoe die afbeeldingen er ook weer uitzien, of de logo's, dan klik ik op de blokweergave. En dan heb ik weer de weergave die ik in de eerste instantie ook had. Nou, als je een bestand zoekt dat je een mediamap hebt geüpload, dan kun je natuurlijk gewoon een map openen om te kijken of je bestand erin staat. Maar je kunt ook gebruik maken van de zoekfunctie die hier bovenin staat. Ik zoek nu bijvoorbeeld op logo. Dat is een bestand die niet in deze afbeeldingenmap staat, die ik nu geopend heb. Maar als ik nu zoek, dan vind ik toch de bestanden terug waar het woord logo in staat. Om een bestand gemakkelijk terug te kunnen vinden is het wel belangrijk dat de bestandsnaam ook logische zoekwoorden bevat. Ik heb bijvoorbeeld ook een afbeelding van een uil in mijn mediamap staan. Maar als ik nu op uil zoek, dan vind ik hem niet. En dat komt omdat de bestandsnaam van de foto die ik zoek is schermafdruk van, en dan zie je er een datum achter staan. Nou, als je allemaal van dit soort afbeeldingen in je mediamap hebt staan, dan is het heel lastig om de juiste bestanden gemakkelijk terug te vinden. Maar gelukkig hebben we daar ook een oplossing voor. Als je op dit bestand klikt, dan krijg je de eigenschappen van het bestand te zien. Hier zie je ook het veld tags en hier kun je een zoekwoord invullen waarop je je bestand wilt kunnen terugvinden. In dit geval vul ik L in.
En als ik nou opnieuw ga zoeken op uil, zo net vond ik niks. Maar nu vind ik de afbeelding die ik moet hebben. Nou, ik klik nog een keer op dit bestand om nog wat andere eigenschappen te laten zien. Ik heb je dus dit veld uitgelegd, hoe je tags kunt toevoegen. Aan de rechterkant kun je zien waar het bestand gebruikt wordt. Je ziet dat deze op dit moment op 2 pagina's gebruikt wordt. Verder vind je nog wat gegevens van dit bestand, wanneer die geüpload is, wie dat heeft gedaan, hoe groot het bestand is. Je vindt hier ook de optie bestand vervangen door. Als je nu besluit dat deze afbeelding toch niet op deze beide pagina's gebruikt moet worden, maar je wilt een andere afbeelding hebben, bijvoorbeeld een scherpere afbeelding of net een andere kleur, dan kun je kiezen voor de optie bestand vervangen door. Nou, in dit geval wil ik toch eigenlijk geen uil bij voorwoord van een directie en op een tijdlijn. Dat vind ik toch een beetje gek. Dus ik ga het bestand vervangen door een ander bestand. Daarvoor klik ik op bestand kiezen. Ik selecteer een nieuwe afbeelding die ik hier graag wil hebben. Klik open. En ik sla het op. En nu wordt dit bestand in plaats van het oude bestand gebruikt op deze 2 pagina's. De laatste optie die ik je wil laten zien is POI aanpassen. POI staat voor Point of Interest. En dit gebruik je wanneer de afbeelding niet volledig past in het blokje waar je dit wil hebben. Bijvoorbeeld op een nieuwspagina in een nieuwsoverzicht zijn de afbeeldingen vaak vierkant, terwijl je ziet dat deze afbeelding niet vierkant is. Het systeem snijdt dan zelf aan de bovenkant of aan de zijkant delen van de afbeelding weg. En dan kan het af en toe zijn dat een cruciaal onderdeel van de afbeelding niet meer zichtbaar is. Als je een point of interest instelt, daarmee zeg je eigenlijk, als de afbeelding afgesneden wordt, dan is dit in elk geval het gedeelte wat wel zichtbaar moet zijn. Om de POI in te stellen, klik ik op de knop POI aanpassen. Vervolgens klik ik in de afbeelding en je ziet dat hier een vierkantje staat. Dit vierkantje kun je verplaatsen naar het onderdeel van de afbeelding die zeker weten zichtbaar moet zijn als de afbeelding bijgesneden wordt. In dit geval wil ik uiteraard dat dit poppetje zichtbaar is. Dus ik zet het vierkantje hier overheen. Maak hem iets groter, dan wil ik iets meer ruimte omheen. En ik sla hem op. Nou, als de afbeelding op een pagina staat waar die volledig getoond kan worden, dan zal die ook volledig getoond worden. Maar als het niet mogelijk is, dan wordt in elk geval dit deel, de point of interest, wel getoond. Ik heb je in deze video laten zien hoe de module Media werkt. Heb je na het zien van deze video nog vragen hierover? Neem dan contact op met onze supportafdeling.